Nee? Was twee. Ze zijn allemaal weer vertrokken. Grote pisters en de kleintjes. Die gaan uitleggen. Dan gaan de medewerkers die door de helikopterpilot zien. Oké, inmiddels staat hier met mooi op. En wil ik natuurlijk de mensen die al bedanken over de verkeersleider vandaag voor de ASO Los Paul en onze Marcel en Leo beginnen samen met de Joint Helicopter Pilots voor de organisatie en ook de mensen van het gedeelte natuurlijk het Boerenfestival die dan die bedanken we maar wat dat wel van eerder al brandweer en de nodig om de zaak weer voor elkaar te krijgen samen met de instanties die gelukkig niet zo erg van zijn hier. En goed inmiddels onze
Mag ik applausje voor Peter van Dieren? Elektrisch aangedreven model. Die ook